DNV zal nadere informatie geven over zaak Cairo. En dit was tijdens de COVID-19 persconferentie. En er heeft een ontvoering plaatsgehad van een Surinamer tijdens lockdownuren. En het was groot nieuws van hoe het heeft kunnen gebeuren, et cetera, et cetera. En mevrouw Danielle Vera zat aan het hoofd van de COVID-19-bestrijding vorig jaar, toen de vorige regering er nog zat. Maar er is een COVID-persconferentie en ja, zij zit daar en het is dan bijvoorbeeld lastig, want het gaat over COVID. Maar hoe ga je dan zo'n vraag stellen? Maar ik zei, ik ben eenmaal daar, dus ik moet gebruik maken van de gelegenheid om die vraag te stellen. En ik heb het toen gedurfd om die vraag te stellen. Ik weet nog, het was een beetje spanning in mezelf van hoe ga ik deze vraag het best formuleren. Want het is een gevoelig onderwerp. De korpschef had aangegeven, hij heeft zijn manschappen teruggetrokken. Volgens mij had de PG toen ook al gezegd van nee, DNV valt niet onder. Ik weet niet meer precies hoe dat lag. En ik heb die vraag gesteld van, als die ontvoering, als die opdracht is gegeven en als het gebaseerd was op die wet uitzonderingstoestand, dat er bijvoorbeeld anytime men zou mogen gaan om iemand op te halen, et cetera, et cetera. Dus ik heb me een beetje kunnen indekken bij die vraagstelling door die wet aan te halen als basis. Want anders zou ze bijvoorbeeld gewoon kunnen zeggen van oké, nee, we zijn niet hier voor dit onderwerp, dus ik geef je antwoord. Maar doordat ik die vraag heb, die wet heb gebruikt als onderbouwing, dan heeft ze dan die vraag dan beantwoord in de zin van oké, op een later tijdstip geven we dan antwoord. En naderhand heeft ze bijvoorbeeld ook geciteerd naar, dit jaar nog heeft ze toen verwezen naar dat interview of dat moment van ja, die goede vriend van me van ABC heeft die vraag gesteld, want het was een hot issue en tot nu toe is het een hot issue, dat onderwerp. Dus dat was wel een van de vragen waarbij ik een beetje dacht bij mezelf, ga ik het vragen, ga ik het niet vragen? Maar ik zei van, no, de samenleving wil het weten, dus ik ga die vraag stellen. En ja, het is me toch wel bijgebleven, omdat naderhand dan hoor je van, was het een goed idee om je te gaan begeven op zo'n glad ijs, want het heeft met heel wat nationale, internationale zaken en dit en dat te maken. Maar ja, die avond heb ik redelijk goed geslapen. Niet de beste nachtrust, want het zit in je hoofd van, was het nodig, was het niet nodig, maar ik ben er goed schotvrij uitgekomen. Ja. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.